Ja, dames en heren, Corsair is lekker bezig, want na de K70 RGB Mark II toetsenbord hebben we ook de HS70 wireless mogen ontvangen. En dit is een hele interessante headset, want Corsair heeft namelijk iets met wireless headsets. En ik heb iets met de HS50, die wij ook heel veel gebruiken voor de Gamersnet podcast. Luister die trouwens, check hem op SoundCloud, check hem op iTunes. Wij gebruiken daar de HS50 gewoon om onszelf terug te luisteren. En dit is eigenlijk hetzelfde model, maar dan wireless gemaakt. En we hebben hem ook mooi in het wit, want dat vond ik heel leuk om te proberen. En als je heel goed kijkt, zie je dat dit, ik denk, de Taiwanese uitvoering is. Dat zal, als het goed is, qua specs helemaal niks uitmaken, maar ik vond het gewoon leuk om gewoon een keer Corsair in het Taiwanese te lezen in plaats van gewoon met ons alfabet. Nou, hoe dan ook, we halen hem eruit. Dit is natuurlijk de unboxing. We gaan hem binnenkort uitgebreid reviewen. Kun je al de specs nalezen, ontdekken wat wij ervan vinden. Maar zo komt hij uit zijn doosje en dan is het een prachtig modelletje. Kijk, dit herkennen we gewoon. Oh, ik moet wel even kijken. Oh, dit is... Shit. Ik moet wel even deze dingetjes loshalen. Ik had het vorige keer met de K70 al over Corsair dat ze wat simpel zijn in hun unboxing-proces. Het is niet heel te veel poespas, het draait gewoon om het product. Dus het is ook niet zo dat hij echt heel mooi ter display eruit komt of zo. Je moet hem een beetje losjenken. Maar dan krijg je hier een prachtig los headsetje. Ik vind het leuk om een keer te zien dat het geen kabel heeft. Dat heeft wel iets. En dan is natuurlijk wel de vraag waar de rest is. Jazeker, ik heb het gevonden. Het zit hieronder. Tada! Vinden we natuurlijk de receiver. Dat is wel zo handig. Dat daadwerkelijk ook je PC weet waar je je headset vandaan moet halen. Vlot klein receivertje. Niet te veel poespas wederom. Dit past overal wel achter in je moederbord of ergens gewoon handig in je USB-hub. Ik zie het wel gebeuren. Ik vind het netjes gedaan. Je hebt dus te lompe receivers. Je denkt van ja, die passen dan weer net niet voor in mijn PC of whatever. Nou ja, goed. Deze dus overduidelijk wel. En natuurlijk ook een kabeltje om hem op te laden. Wat opvallend genoeg wel met micro-USB gaat. Je zou bijna zeggen dat we nou in de tech volledig zijn overgestapt op USB-C. Maar je ziet nog steeds wel echt veel headsets. Toetsenborden, muizen, whatever, met een micro-USB werken. Nou ja, die krijg je er ook gewoon bij. Dat is natuurlijk ook een kabel die niet gewoven of zo hoeft te zijn. Want je legt hem toch eens in de zoveel tijd in de oplader en dan is het weer klaar. Nou goed, kabeltje krijg je erbij. Allemaal best wel netjes geregeld. En natuurlijk, dan is de headset nog niet compleet. Want dan denk je, maar wat nou als ik gewoon mijn maten op Discord lastig wil vallen? Of als ik iemand wil uitschelden over hoe slecht hij het doet? En waarom kies je nou weer Hanzo? We hebben support nodig in Overwatch. Daar hebben we deze voor. En die prik je er dan net als met de HS50 mooi in. Je krijgt een mooi lipje erbij. Hier ook in het wit. Mooi het Corsair logo erop. En dan prik je hem dan zo in met eigenlijk gewoon een soort van adapted 3,5 mm jack. En zodoende heb je alweer een heel mooi headsetje. Zal ik voor het gemak ook nog even die dingen eraf halen. Geen idee waarom ze erop zitten. Zodoende. En dan heb je een mooi headsetje. Ik vind dit heel comfortabel zitten. Hij sluit ook best wel veel geluid af, moet ik heel eerlijk zeggen. Het zijn ook grote rubberen 50 mm drivers. Wat ben je aan het roepen? Hè? Huh? Omo? Ik heb persil. Hoe dan ook. Heel mooi headsetje. Ik vind het geluid van de HS50 al heel erg fraai. Gewoon 50 mm drivers, gewoon lekker ruim. Je ziet het ook. Zit echt super comfortabel, naar mijn idee. En je merkt ook dit model is relatief licht. Dus dit gaat over een paar uur, weet je, als je lekker aan het gamen bent. Dit gaat niet op je gezicht lopen zeuren of zo. Dus dat hebben ze in ieder geval heel prettig gedaan. En je hebt natuurlijk ook nog wat inline controls. Je kunt hier muten. Dus een digitale mute knop voor je microfoon. En natuurlijk gewoon een analoog scrollwiel om je inkomende audio mee aan te passen. Ik was sowieso al heel erg te spreken over de HS50, dus ik neem aan dat dit een heel mooi model wordt. Maar dat gaan we natuurlijk binnenkort testen in Gamersnet Gear en natuurlijk ook gewoon met een geschreven review op gamersnet.nl. Heb je hier vragen over? Wil je weten hoe dit ding zit? Wat het voor geluid heeft? Waar het beste voor is? Kun je er PUBG mee spelen? Kun je er Overwatch mee spelen? Is het goed voor race games? Wat je vraag ook is, stel hem hieronder en dan kunnen wij hem gaan beantwoorden. Ofwel door gewoon een lekkere reply te typen, of we komen erop terug in de uitgebreide reviews van de HS70 van Corsair. De Taiwanese, moet ik over zeggen. Dat was voor deze unboxing. Hoop dat je genoten hebt en tot snel op gamersnet.nl. Zij het een video, zij het een nieuwtje. Je kunt bij ons altijd terecht voor alles over games.